en heren, we staan hier in de toren van de grote kerk van Venray, de kathedraal van de Peel. En die kathedraal, dat mag je wel zeggen, die kun je van alle kanten uit de hele regio kun je die zien. Hij staat hier pontificaal trots te zijn midden in deze regio. Maar deze kerk vertelt ook een geschiedenis, een verhaal. Een prachtig verhaal, maar ook soms een heel triest verhaal. Juist in de Tweede Wereldoorlog werd deze toren met name enorm verwoest. En het heeft jaren geduurd om hem weer op te bouwen. De stichting Carillon Venray, die hebben het initiatief genomen om deze kathedraal het verhaal echt te laten vertellen. En ze zijn hier bezig met een grandioos project in kamers, in verdiepingen. En iedere keer, hoe hoger je komt, wordt het verhaal duidelijker van deze toren. De stichting Carillon Venray heeft daar natuurlijk iets op bedacht. Want 5 mei, dat moeten we vieren, bevrijdingsdag. En daarom zal vandaag een prachtig carillonconcert klinken over heel Venray. De klokken hangen klaar. Het ziet er allemaal prachtig uit. Er zijn versterkers en die gaan ervoor zorgen dat met verlichting en het geluid heel Venray en de hele regio kan meegenieten van het prachtige carillonconcert. De opbouw van de toren gaat de dag daarna gewoon verder. En we hopen heel erg dat de opening over enige tijd verricht kan worden en dat alle inwoners uit deze regio en andere mensen hier een bezoek kunnen brengen aan deze prachtige toren en de toren kunnen herontdekken. Geniet van het prachtige Carillonconcert 2020. Dankjewel.
Nou, dan pak ik